Warmte, waar en dat blijft het voorlopig ik. Alleen nog hebben we deze week op Waasje en Toonsje de minst warme dagen zat nou lijkt het, maar wat meer bewolking. Joen, de zinnen is er eerst nog flink bij. En dat jouwt een temperatuur om bij de 18 of 19 graden en zo om een uur wacht. En dan terug naar letterjoen en vannacht. Ja, vrij helder waar. En een temperatuur tussen de 9 en de 12 graden. Maar op de eilonen luidt de temperatuur wat hoger, is 14 graden. De wind uit het zuidwesten waait zwak of matig. Volle waarschuwing voor de kans op mist of dichte mist of mistbanken. Dat geldt vooral voor verder het loon in. En dan morgen. Een dag die begint in de maand niet nog maar de kans op mist. Maar die mist is vlug voort en dan is de zinnen er. Flink wat zinnen. En dan hebben we een strenge dag steeds maar 21 of 23 graden. Volop simmerwarmte. Simmerwarmte. Maar de wind uit westelijke richting waait en die is zwak of matig. Ja, let er misschien in het watergebied wat sterker. Dan zetten we terug naar de orendagen. Waar is een Toonsje? Een temperatuur om bij de 19 graden heen. Zinnen, maar ik bewolking en het liek het droog te blijven. Ja, verder is toch ik wel wat die wind uit die koele richting noord-noordwest. En dan zetten we terug naar Vreed. En dat is een prima dag om het weekend maar te beginnen. 21 graden als gemiddelde temperatuur. Dus zinnen er flink bij. En hoe het weekend sprutsen, het kan wel eens 23, 24 graden worden. Dus die naaisimmer, die blijft voorlopig wel. En we moeten morgen weer even in het waarsje.